In 1793 werden de koning en de koningin onthoofd en kwamen de Jacobijnen onder leiding van Robespierre aan de macht. Hoewel de Jacobijnen zelf bij de bourgeoisie hoorden, wilden ze dat het gewone volk meer macht zou krijgen. Hun bestuur ontaardde echter in een schrikbewind, de terreur. Wie het niet eens was met de besluiten van de Jacobijnen, was volgens hun tegen de revolutie. Robespierre liet tegenstanders onder de guillotine onthoofden en later zelfs Jacobijnen die hij niet vertrouwde. In 1794 kwam er tot opluchting van veel Fransen een einde aan de terreur. Robespierre werd gearresteerd en de volgende dag onthoofd. Het schrikbewind was voorbij, maar er was nog wel onrust tussen Jacobijnen en koningsgezinden. Daarnaast voerde Frankrijk oorlog met een aantal landen. De vorsten van die landen vreesden dat de revolutie naar hun land zou overslaan en het Franse volk moorden, want de voedselprijzen stegen. Veel mensen hadden honger. In 1795 kwam een nieuw directoire met 5 directeuren, maar ook dat slaagde er niet in deze probleem op te lossen. Het directoire moest steeds vaker de hulp van het leger inroepen tegen opstanden. In 1799 raakte Frankrijk opnieuw in oorlog met Groot-Brittannië, Oostenrijk en Rusland. Het vaderland was in gevaar. De roep om een sterke leider werd steeds luider.